Ze zijn op rondreis door Friesland, de meesken van de stichting Sub Cleanup. Ze hadden het waande met het oprijden van zwalkafval uit het wetter. In Dokkum zochten ze contact met de subsquallen, waarna ze de grijften om de binnenstad heen eens keer maken. We hebben gekozen voor Jacqueline of Dokkum. Jacqueline is daar gewoon ontiegelijk goed mee bezig. En we hebben gewoon zien in iedere provincie van nou, we zorgen we dus al dat de eerste stappen naam worden. En dat wij een beetje stiepje kennen in dit. En nou ja, we hopen dan voor de toekomst nog volle meer te doen. En dat ik oren subsquallen dit oppakken neem. Voor Jacqueline van Subsquallen Dokkum is het heel belangrijk. Ze vindt het een goede zaak en wil graag haar steentje bijdragen. Ja, wij doen het eigenlijk elke jaar al. Als start van het recreatieseizoen dan hebben wij altijd een eigen initiatief om een subclean-up te doen en de grachten skin te maken. Maar ook om al die toeristen en bezoekers in te laten hoe mooi Dokkum is. En dan is het wel heel fijn dat de grachten skin binnen. Het hek het on op World Clean-up Day en dat past perfect bij dat ze hier binnen. Dus wij zijn heel blij om ze hier gastvrij te ontvangen. De actie is wichtig voor de natuur en voor de toekomst van de Ierde. Ik wil de stichting nog een oorboodschap mee aan de provincies. Wij heel graag met uw stichting dat subsquallen ik in combinatie met gemeenten het als iets gewoons sjoggen. Dus je maakt gewoon met z'n allen voor werkje en het met z'n allen skin houden. Er wordt een soort afval ontroffen in het wetter. Maar nevens de suppers kunnen we hier met elkaar een soort ontwaan. Als je al bewust bent van wat je keerpest, wat de verpakkingen binnen. En als je iets nuttigs, dan staan ik die verpakking oproemers. En als het onderwijs inkomt, zoals wij dat ik maar elke les doe, als het iets trouwens, neem het mee. Dat is een kleine moeite.